zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als groet van de gemeente naar het Thomashuis aan de Allegaweg 12. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie, kinderen in de knel, en de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Voorganger is dominee Van der Linden uit Harlingen, lector is Japke Gillian en organist is Menzo Roog. Ons intochtslied is lied 146, versen 1 en 3. En we zingen dat in die mogelijk staan. En na de dienst is er koffie drinken. Wensen we u een gezegende dienst. Laten wij nu een ogenblik bidden in stilte. Onze hulp is in de naam van de Heer, die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die trouw is tot in eeuwigheid en niet loslaat de werken van zijn handen. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van Jezus Christus onze Heer. Amen. Gemeente, mijn printer wou vanmorgen niet opstarten, dus ik ben net zo verrast als u wat we krijgen. Zo te zien, gebed om ontferming. We gaan niet zingen, toch? Nee. Laten we samen bidden. Heer, wij danken u dat we hier vanmorgen mogen samen zijn in uw huis. We danken u voor deze prachtige tijd van kerst, waar we de geboorte van Jezus als heiland der wereld mogen vieren. U hebt ons leven aan het licht gebracht. U bent een God van licht. We bidden dat dat licht van u doorbreekt in het donker van deze wereld. Deze wereld die op drift geraakt is, waar zoveel mensen van huis en haard verdreven zijn, leven in oorlogsgebied, geen enkel zicht hebben op een toekomst van vrede. Heer, ontferm u. En ook in het klein kunnen we tobben en twijfelen. Is er veel dat ons misschien uit ons evenwicht brengt. Dingen die we meemaken, waar we tegenop zien, die ons frustreren.
Heer, help ons het anker van onze ziel in U te vinden, buiten onszelf. Want bij U is vrede. U bent onze vrede. We bidden, Heer, wees met uw geest zo in ons midden, dat we ervaren mogen dat wij U ter harte gaan. U die wij belijden als de Heer onze God, schepper van de hemel en de aarde. U die ons lief hebt in Jezus Christus, onze Heer. Amen. Woord van genade, want zijn maaksel zijn wij in Christus Jezus geschapen tot het doen van goede werken die God tevoren bereid heeft, opdat we daarin zouden wandelen. Onze lofprijzing is lied 481, vers 1, 2 en 3. Laten we nu samen bidden bij de opening van het woord.
In den beginnen hebt gij gezegd, Heer God, er zij licht. En er was licht. Door uw spreken, door uw woord, is de wereld geworden. En dat woord van u is vlees geworden, in Jezus Christus onze Heer. In hem mogen wij uw stem vernemen, uw belofte van leven en eeuwig leven. We bidden dat we dat woord van u mogen verstaan, als woord voor onderweg, als woord dat richting geeft aan ons bestaan van elke dag. Heer, zet ons vast op de bodem van uw woord, van uw belofte. Dan zullen wij wandelen in uw licht, door hem uw lieve Zoon, Jezus Christus onze Heer, in wiens naam wij bidden. Amen. We luisteren naar een gedeelte uit Hebreeën 6. Ik zal het even heel kort inleiden, want het is niet zo'n bekende schriftlezing. Er wordt daar gezegd dat God tegen Abraham 2 dingen gezegd heeft, 2 dingen beloofd heeft. Hij zou zegen ontvangen, een rijke zegen, en hij zou nageslacht krijgen. Nou, met die zegen kwam het wel goed, hoewel hij nog in tenten moest wonen en dat nog wel even duurde, maar voordat er nageslacht was, u kent het verhaal van Abraham, dat heeft best even geduurd. Hij moest geduldig wachten. Maar, zegt die schrijver van de Hebreeënbrief, kijk nou eens, God is een God die doet wat hij zegt. Op zijn tijd vervult hij zijn beloften. Daar kun je van op aan, daar kun je je levenshuis op bouwen. En dan wordt het beeld van het anker gebruikt. Dat deze Jezus, die onder ons gekomen is, die mens geworden is, die geleden heeft, gestorven is, begraven, opgestaan, ten hemel gevaren, en hij gaat uiteindelijk het heiligdom in de hemel binnen. En, zegt die schrijver van de Hebreeënbrief, dan hebben wij ons anker vast met hem in de hemel. Hebreeën 6. Gods trouw aan zijn belofte. Toen God aan Abraham zijn belofte deed, zwoer hij bij zichzelf, aangezien hij niemand boven zich had om bij te zweren. Ik zal u rijkelijk zegenen en uw nageslacht zeer talrijk maken. Abraham heeft dan ook, na lang en geduldig wachten, gekregen wat hem beloofd was. Mensen zweren bij een hogere macht. En de eed is voor hen de hoogste vorm van bevestiging, die alle tegenspraak moet uitsluiten. En zo heeft God met een eed willen instaan voor zijn belofte, om de erfgenamen van de belofte nog duidelijker te tonen hoe onwrikbaar vast zijn besluit stond. God heeft dus 2 onherroepelijke daden gesteld die het hem onmogelijk maken om ons te bedriegen. Voor ons, die bij hem zijn toevlucht zoeken, zijn ze dan ook een krachtige aansporing om ons vast te klampen aan de hoop op wat voor ons ligt. De hoop is het veilige en vaste anker voor onze ziel. Zij reikt tot achter het voorhangsel in het heiligdom, waarin Jezus voor ons als voorloper is binnengegaan, nu hij voor eeuwig hoge priester is geworden op de wijze van Melchizedek. Als je nou leert 333 vers 1.
Gemeente, het gaat in de preek vanmorgen over een anker. En daar wou ik u toch even een beetje voordoen van, ja kijk, als je dat anker uitwerpt, dan ben je er nog niet. Want als dat anker geen ketting heeft, die niet met het schip verbonden is, ja, dan gooi je dat anker natuurlijk tevergeefs uit. En ik heb mij laten vertellen dat je voor de Nieuwe Maas, daar bij Rotterdam, heb je vakken, ankervakken. Daar kunnen de schepen wachten en die gooien dan een anker uit. Dat zijn natuurlijk schepen van honderden meters lang. Nou, dat anker, die ankerketting is 800 meter lang bij die grote zeeschepen. Dus het gewicht van die ketting doet bijna net zoveel als dat anker, wat op een gegeven moment dan natuurlijk in de grond haakt. Ik heb zelf leren zeilen in Friesland, 25 jaar geleden, op de Vlusen en op het Slotermeer. En nou, dan kreeg je ook zo'n bootje, werd je toevertrouwd. Dat was in het begin nog maar nauwelijks verantwoord. Maar wat was je dan blij dat je soms even dat ankertje uit kon gooien en dan kon je gewoon even zwemmen. Die boot die hield zichzelf vast. Die ging er wel eens een beetje met de stroom zo heen en weer. Daar hebben die grote zeeschepen dan weer geen last van. Hoe zwaarder het anker, hoe hechter die boot verzekerd is. Nou, dat weten we vast. En dan gaan we nu naar de preek. Ik begin even met heel iets anders. U weet ook dat de ene boterham is de andere niet. Mijn vrouw, die bakt haar eigen brood en die doet daar van alles in. Dat wordt mij al gauw te machtig. Ik hou meer van zo'n fabrieksbroodje, een beetje kaas ertussen en dan in het tosti-ijzer. Heerlijk. Nou, zo is het ook met Bijbelwoorden. Het ene Bijbelwoord is behoorlijk stevig en het andere Bijbelwoord is misschien wat makkelijker. We hebben net, denk ik, in de adventtijd en met Lucas wat makkelijke dingen gehad. Vanmorgen even iets zwaarder. Waar heeft die Hebreeën schrijver het nou eigenlijk over? Over dat anker, daar kom ik dan zo wat over te zeggen. Het is natuurlijk, u weet het ook, het oud-christelijke symbool van de hoop, dat anker. Je hebt geloof, hoop en liefde, het kruis, het hartje en het anker. Je ziet genoeg mensen, jongeren ook, die hebben dat om de nek hangen. Prachtig symbool, het anker. We kennen het anker als oud-christelijk symbool van de hoop. En we hebben net kerst gevierd. Nou, dat zou je ook een soort ankerplaats kunnen noemen. Dat met de komst van Christus God als het ware het anker heeft uitgeworpen in de wereld. En daar begint het koninkrijk van God. Daarom is het best goed om het er eens over te hebben, over dat anker. En ik dacht, kom, ik zoek er een paar mooie ankerliederen bij. Maar dan ga ik u toch even vragen, wat denkt u in dat liedboek van ons, waar meer dan 1000 liederen staan? Hoeveel liederen in dat liedboek hebben het anker als symbool? Wie durft er wat te zeggen? 6. 0. U heeft al aan mijn intonatie gehoord dat het er niet heel veel zijn. Het zijn er maar 2. Eentje kun je wel raden, die staat in Psalm 107. Dat is natuurlijk de scheepvaartpsalm. Schepen omhoog geheven door golfslag van de wind. En zo is er eigenlijk maar 1 echte scheepspsalm in de Bijbel. Palestina had natuurlijk ook geen haven. Het was een landcultuur, dus wij hier in Friesland hebben zoveel water. We zijn helemaal gewend aan de boten en de touwen en de masten en alles wat ermee samenhangt. En zeker als je in Harlingen dominee bent. Maar 2 keer maar. 2 keer maar. De ene keer is in Psalm 107 en de andere keer in het bekende adventlied. Daar komt een schip geladen tot aan het hoogste boord. Draagt Gods Zoon vol genade het woord binnen. En dan staat er dat als dan het anker van dat schip neergelaten wordt, dan is dat eigenlijk een verwijzing naar de menswording van Christus. Zoals dat anker in de grond zakt, zo is de Zoon des mensen, Gods Zoon, als het ware ingegaan in ons aardse bestaan. Zo heeft Hij ons bestaan gedragen, gezegend, geheiligd. Dan pak je de Bijbel erbij en dan denk je, gaan we daar eens zoeken naar het anker. Wat denkt u? Hoe vaak
in het Eerste Testament, in het Oude Testament, dat zijn toch heel wat boeken, hoe vaak komt daar het anker in voor? Nou, dat is dus de 0. Nergens in het Oude Testament komt het voor. En in het Nieuwe Testament dan? Hoe vaak in het Nieuwe Testament? Het gaat toch over Paulus, over de reizen, de zendingsreizen met de boot. Nou, in die verhalen komt 1 keer het anker voor. Dat hij het anker ligt en dat ze voorzichtig langs de kust varen. En dan is de andere enige echte ankertekst is Hebreeën 6. Dus daarom wou ik het er toch even met u over hebben vanmorgen. Waar gesproken wordt over het veilige en vaste anker van onze ziel. En dat heeft te maken met de weg van Jezus, dat je daar je anker aan vasthecht. Maar het is wat mager. Het viel mij wel tegen. Ik dacht, er zijn veel meer liederen die over het anker gaan. En vroegere generaties, daar zitten we hier ook wat in de kerk, vroegere generaties, die zongen toch... ik heb de vaste grond gevonden, waarin mijn anker eeuwig hecht. Ja, toch? Nou, in 1973 kon dat lied nog mee. Dat wordt namelijk behoorlijk gereformeerd uitgelegd in dat lied. Dat konden ze in 1973 nog zetten, maar met de keuze in 2014 is dat lied komen te vervallen. Ik kom straks nog even terug waarom ik mezelf gereformeerd voel, hoor. Maar in dat lied is het wat heel stevig geformuleerd. Het is wat mager en toch is het een prachtig symbool. Toch is het in de geschiedenis van de kerk opgenomen als symbool. Het evangelie is ook verkondigd, juist rond de Middellandse Zee. Dat was natuurlijk ook een zeecultuur, dus dat was ook te verwachten. Dat er ook beelden en vergelijkingen uit de scheepvaart onderdeel zouden uitmaken van ons geloof. En als je ook die symbolen ziet van geloof, hoop en liefde, we zouden het anker niet willen missen. En nou kun je natuurlijk zeggen, ja kijk, het staat niet letterlijk in de Bijbel. Maar als je nou de apostel Paulus neemt, als u het naar mij zou vragen, dan zou ik zeggen, nou die werpt nou typisch op een paar plekken in de Bijbel echt het anker uit. Echt van die stevige woorden waarvan je denkt, ja, Romeinen 5 vers 1. Nou, zo is er dan geen veroordeling voor hen die in Christus Jezus zijn. En Romeinen 8. Ik ben ervan overtuigd dat nog leven, nog dood, nog engelen, nog machten, nog krachten, nog enig schepsel mij zal kunnen scheiden van de liefde van God in Christus Jezus onze Heer. Ik noem dat ankerversen. En als u wel eens een Lutherse Bijbel in handen gehad hebt, wat doet een Lutherse Bijbeluitgave? Daar staan heel vaak de meest heldere Bijbelwoorden, de meest vaste Bijbelwoorden staan dik gedrukt. Als je bijvoorbeeld Mattheüs Evangelie opslaat, laatste bladzij. En zie, ik ben met u alle dagen tot aan de voleinding der wereld. Of als je Paulus leest, mijn genade is uw genoeg. Dus er staan genoeg ankerversen in de Bijbel. Die Bijbel die is ons ook gegeven in de tijd van de Reformatie in onze eigen taal. De Reformatie heeft op zijn manier in de geschiedenis als een soort anker gewerkt voor onze dorpen en steden. Dus zeg nou niet dat het afwezig is. Het is op een andere manier aanwezig dan je misschien zou verwachten. Het zit in prachtige, vaste Bijbelwoorden, vaste liederen en gezangen. Nou zou je misschien zeggen, wij leven in een tijd waarin dat anker gelicht wordt. De Nederlandse regering van dit moment, denk je, ja, waar is nou de vastheid? Waar zit nou de vaste koers? En als je naar de jongerencultuur kijkt van vandaag, denk je, ja, waar zijn de jongeren met hun gedachten? Ja, maar zeg dat nou niet te snel. Ik heb afgelopen weken 3 keer met een jongen van 15 zitten praten, die via TikTok en christelijke influencers tot het christelijk geloof is gekomen. Een scholier van de RSG.
En hij wil heel graag gedoopt worden. En ik heb het aan de kerkraad voorgelegd. En aanstaande 1 januari wordt hij, Dion, gedoopt in de grote kerk. Precies op de dag dat die kerk 250 jaar bestaat. Dus Gods woord, Gods trouw gaat door. Ja, niet in grote aantallen. Maar ik hoorde wel dat in Seksbierum in de kerstnachtdienst 100 jongeren aanwezig waren. Dus ik hoop dat die ene dopeling als een wolkje is aan de lucht. Net als in het verhaal van Elia. Dat er een nieuwe voorjaarsregen komt. En dat we niet zo negatief moeten denken over onze eigen jeugd. Het is allemaal prachtig. Je mag vastheid hebben in het leven. Ik denk ook dat de mens dat nodig heeft. Ik ben nu zelf 57. Ik heb voor het eerst een operatie meegemaakt. Nou, dat is eigenlijk heel verrijkend als je pastoor bent. Want dan snap je ook eens hoe dat werkt. Je komt in je gewone kleren binnen en dan ga je in het ziekenhuisbed zitten en dan ben je patiënt. En dan word je gereden. Nou, dat soort dingen. En daar wordt heel goed voor je gezorgd. Maar je bent wel blij dat je een anker hebt. Bij dingen in het leven die spannend zijn. Ik vind het allemaal prachtig en ik hoop dat u dat ook beaamt. En dat u zegt, ja, ik voel ook die dankbaarheid. Ik voel die basis van vertrouwen waaruit ik mag leven. Ik weet waarin ik mijn anker heb gehecht. En toch, toen ik met die preek bezig was, dacht ik, ga ik nou dit vertellen? Vanmorgen. Ga ik het hierbij laten? Ik zeg, nou, u mag leven in de zekerheid van het geloof. Ga ik nu amen zeggen? Nou, ik wil er nog 1 ding bij zeggen. En daar sluit ik mee af. Het is mooi om een anker te hebben en kostbaar. Maar is het niet net zo mooi om een anker te zijn? Om zelf een anker te zijn, een veilige haven voor je partner, voor je kinderen, voor je kleinkinderen, je achterkleinkinderen, voor buren en vrienden, in de gemeente van Jezus Christus, in Gods kerk. Dat hoort er toch ook bij. Niet alleen dat je een anker hebt, maar dat je een anker bent. Dat anderen op jou kunnen rekenen, vast als een anker. Zo kan Gods kerk alleen worden gebouwd. Als er ook mensen zijn die opstaan en zeggen, ja, ik wil dat anker zijn. Ik heb geloofsbelijdenis gedaan en nu wil ik er ook naar leven. We mogen het licht vieren, het licht van kerst, het licht van Christus. We mogen ook tot een licht worden, tot een licht zijn. Dat is de bedoeling van de schriften, dat het licht van God in ons en door ons verder straalt. Dus wees dankbaar voor het anker en wees een anker voor de mensen om je heen. Amen. We vervolgen nu onze dienst met, wat krijgen we? Een prachtig lied. Abba Vader. Amen.
zijn bijna in 2025 en dat krijg je dan met zo'n jaar. Ja, dat zijn allemaal dingen zoveel jaar geleden. Als ik dat goed heb, de Elisabethvloed was in 1825. Dus daar kunnen we nog wel wat van verwachten, dat daar aandacht aan besteed wordt. Zeker rond de eerste zondag van februari. De laatste keer dat rond de Zuiderzee de hele zaak volliep. En er ook in Harlingen nog 3 mensen verdronken. 2025 is het ook precies 1700 jaar geleden dat de geloofsbelijdenis van Nicea werd opgesteld. Dus u neemt het mij niet kwalijk dat ik vanmorgen niet de apostolische geloofsbelijdenis mee heb genomen, maar de geloofsbelijdenis van Nicea, waar ook eigenlijk prachtige kerstwoorden in staan. Zullen we deze geloofsbelijdenis opzeggen en dan beantwoorden met het zingen van lied 968, vers 2 en 5. Wij geloven in één God, de Almachtige Vader, maker van hemel en aarde, van alle zichtbare en onzichtbare dingen. En in één Heer, Jezus Christus, de enige geboren Zoon van God, uit de Vader geboren voor alle eeuwen. Licht uit licht, waarachtig God uit waarachtig God, geboren, niet gemaakt. Eén van wezen met de Vader, door wie alle dingen geworden zijn, die om ons mensen en om ons behoud is neergedaald uit de hemelen en is vlees geworden uit de Heilige Geest en de Maagd Maria en is mens geworden. Die voor ons ook is gekruisigd onder Pontius Pilatus, geleden heeft en begraven is en op de 3e dag is opgestaan naar de schriften, is opgevaren naar de hemelen en zit aan de rechterhand van de Vader. En die zal wederkomen in heerlijkheid om te oordelen levenden en doden. En zijn rijk zal geen einde hebben. En in de Heilige Geest, die Heer is en levend maakt. Die voortkomt uit de Vader en de Zoon. Die samen met de Vader en de Zoon aanbeden en verheerlijkt wordt. Wij zingen lied 968. Gemeente, laten wij samen danken en voorbeden doen. Heer, wij danken u dat wij kunnen bouwen op uw beloften.
dat u een God bent uit één stuk, Vader, Zoon en Heilige Geest. Zo bent u met ons deze dag en alle dagen tot aan de voleinding der wereld naar de belofte van de Schriften. We danken u dat we het anker van onze ziel buiten onszelf mogen vinden in u. In die vaste grond van uw beloften, in de geloofsbelijdenis, in de woorden van de Schrift, in doop en avondmaal. Heer, wij danken u voor veiligheid en vrede die we hier mogen genieten. En dan denken we ook aan al die mensen die leven in onveilige streken, mensen in Oekraïne. De slachtoffers, de vele doden, ook aan Russische kant in dat netelige conflict dat maar niet ophoudt. En ook in het Midden-Oosten, Israël en de Gaza, de Libanon en in Afrika, in Azië, zoveel onrust, zoveel onmin. En Heer, als we dan het feest van Kerst gevierd hebben, waar ook de psalmen mochten meeklinken van de volken die elkaar zullen groeten met vrede, als ze uw koning erkennen, Heer, laat dat dan waarheid worden. Dat uw Zoon de heiland der wereld is. Dat mensen overal op aard hem erkennen als hun herder en hoeder. Wilt gij zo in de harten van mensen met uw geest werken, ook van hen die bestuurlijke verantwoordelijkheid dragen, regeringsleiders, parlementsleden, burgemeesters. Heer, geef wijsheid en vrede aan wie u dienen in een openbaar ambt. We bidden ook voor de zieken. Wilt u bij ze zijn, dat ze niet wanhopen, maar hun anker mogen vinden in u, die er bent voor hen, voor ons, in alle omstandigheden van het leven. Geef dat we ook mensen van Kerst mogen worden, dat we ook zelf tot een anker zijn voor mensen om ons heen, dat we uw licht bewaren, zoals Maria al deze woorden bewaarde in haar hart. Dat we zo uit die schat van uw woord mogen leven. Dat zo uw licht steeds bij ons is. En we ook als gemeente in deze plaats, aan deze dorpen, mogen ervaren dat u er bent en dat wij u ter harte gaan. Zegen allen die ons lief zijn, waar zij zich ook bevinden. Wij willen hun namen noemen met de woorden van ons hart. En verbonden met uw kerk van alle tijden en alle plaatsen, bidden ook wij. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Het is nu tijd voor de collecte en we zingen daarna als slotlied 487, 1 en 3.
Wij mogen van hier gaan in de vrede van de Heer en zijn zegen dragen om tot zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God onze Vader en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen.